Beste mensen, goeiedag. U bent nu bij Molen de Koker. Molen de Koker is een meelmolen en Molen de Koker is ook een bovenkruier en een grondzeiler. En een grondzeiler wil zeggen dat de wiekers van een molen over de grond zeilen. In tegenstelling tot een stellingmolen, want dan had ik nu op de stelling gestaan. Om de molen op de wind te zetten, dan hoeven we alleen maar de kap waar de wiekers aan vastzitten op de wind te draaien. En dat doen we middels het kruirad. Dit is het kruirad, die moet in de ronde gedraaid worden en dan trek je als het ware de bovenkap naar de wind toe. Momenteel draait hij, er is een flauw windje, maar dat kan verbeteren door hem nog wat beter op de wind te zetten. Dat zal ik straks laten zien. Ik heb hier het vangtouw. Aan het vangtouw zit een vangstok, die zit er aan vast. Die vangstok gaat naar binnen toe, die zit dan weer aan een vangbalk vast. En met die vangbalk kun je de molen remmen, of wat wij noemen vangen. Op deze manier. Zo. Als de molen gevangen is, zoals nu, staat de rem erop. En die rem die kunnen we nog verzekeren met een trekvang die hierop zit. En dan is hij in wezen geblokkeerd. Er gaat nog een pal in de tand naar boven, zodat je ook niet achteruit kan rijden. En dan staat de molen veilig, dan kan de molenaar weer naar huis toe gaan. En dan komt hij de volgende keer weer terug. Ja, beste mensen, de molen staat nog niet erg goed op de wind. Als ik zo een beetje bekijk, dan moet ik een klein stukje gaan kruien. En dat ga ik doen. Daarvoor moet ik hem eerst losmaken en dan ga ik hem op de wind zetten. Een momentje. Eerst gaat deze los, zodat ik hem kan omzetten. Dan gaat het spaakkettingje eraf. Dat is deze. Die hang ik even veilig op. Ik heb de kruiketting al voldoende ruimte gegeven, zodat ik nu kan kruien. Ik haal eventjes deze eraf, zodat dat vrij kan. Die klamp ik eventjes om, voor de veiligheid. Ja, en dan is het een kwestie van in het kruirad lopen. Want het is een loopkruirad. Voordat ik daar problemen mee krijg. Even zo vast. Nou, daar gaat hij. In het begin zit hij even in de nesten, dat voel je. Dan loopt hij eventjes door als hij eruit gaat. En eigenlijk is het het zwaarste werk voor de molenaar, hè? Een beetje in de rond te kruien. Hij hoeft niet ver om. Je ziet dat de molenlijf die blijft gewoon stilstaan, alleen de kap die gaat in de ronde. En nu ben ik er wel eens een beetje. Dus dat is hem. Ik zal hem weer vastzetten. Eerst met hem. En dan komt het spaakkettingje er nog aan. Zo. En dan kunnen we de vang lichten.
Zo, beste mensen, we zijn weer bij de molen. We hebben hem op de wind gekruid, daar komt de wind vandaan. De wind is zo'n beetje 3 boven. Dat wil zeggen dat we met volle zeiltjes wel kunnen gaan draaien. Misschien gaan we vanmiddag nog wat tarwe malen, heeft wat extra kracht nodig. De wind komt er vanmiddag ook nog wat meer bij. Dat is alleen maar prettig voor ons. Maar ik zal jullie laten zien hoe de molenaar een zeiltje voorlegt. Ik heb het onderste bordje, dat heet een stormbordje, dat heb ik er al in gedaan. Bij de andere 4 zitten ze er nog niet in. Die halen er altijd af als we weggaan, omdat we nooit weten wanneer er stevige wind komen en we vinden dat veiliger. Ik ga nu het zeiltje voorleggen. We gaan hem eerst losmaken. Hierachter zit hij met een speciale knoop zit hij vast. Die maak ik los. Zo. Het zeil is een beetje opgerold, dat moet een beetje afgerold worden. Zo. Om te voorkomen dat hij wegwijdt, zet ik hem eventjes door een lusje zet ik hem vast. Er zitten hier allemaal kikkertjes aan. Aan het zeil zitten allemaal lusjes, dat zijn vestelingen. En dan maak ik met de vestelingen aan de haakjes, aan deze haakjes maak ik dan het zeil vast van boven naar beneden. Daarvoor moet ik eventjes naar boven toe lopen. Zo, hier hebben we het eerste vestelingetje, die maken we vast. En dan maken we zo van boven naar beneden. Het zeil af en toe een beetje ruimte geven. Zo zitten ze allemaal op één lijn. Even het touwtje blokkeren met mijn knie, zodat hij niet weggaat. En dan kunnen we deze vastzetten. Die zetten we hier vast aan de onderste kikker. Op deze manier. Dan zit hij vast. We pakken hem. We hebben het zeil zo omgerold. Dat is in een zaan gebruikelijk. Bij andere gebieden in Nederland zie je wel dat het zeil andersom opgerold wordt. Maar wij vinden het makkelijker. We pakken nu 4 vestelingen. Dat is, voor de zaan is dat gewoon 4 vestelingen. Dat zijn deze. Normaal gesproken zijn het er 3 bij andere molens, maar hier zijn het er 4. Met die vestelingen kunnen we dus zwichten. Of nee, vestelingen, het zijn zwichttouwtjes. Met die zwichttouwtjes kunnen we dus zwichten. Dat wil zeggen dat we het zeil langzamerhand weg kunnen halen. We zetten deze even provisorisch vast. Zo, en nu zien jullie mij niet meer, maar ik zet ze met speciale knoopjes aan de achterkant vast. En met dezelfde knoop waarmee ik de vestelingen of de zwichtlijnen achter vastgezet heb, ga ik nou ook het onderste hoektouw vastzetten. Eventjes aanspannen, zo. En dan even vastzetten, zo. Deze is gedaan, deze legt mooi voor. En nu ga ik dat andere eind, wat hierboven zit, ga ik naar beneden halen. En dan ga ik daar ook een zeiltje voor leggen. En daarna de rest van de roede.
Ja, dat is ook weer zo'n verhaal, hè. Waarom draait ze linksom? Zoals je er nou tegenaan kijkt, dan draait hij rechtsom. Maar inderdaad, als je voor de molen gaat staan, dan draait hij linksom. Er zijn heel veel verhalen daarvan. Maar een van de verhalen die ik vertel, dat is van deze molen. Het is een korenmolen. En als je dan teruggaat in de oudheid en je gaat naar het eerste malen van koren heen, dat deden ze met een steen. Ze hadden een platte steen, er zat een uitholling op en dan pakten ze een andere steen, een beetje graan erop en dat gingen ze malen. En dat deden ze met hun rechterhand op deze manier zo. Later werd die bevolking eromheen werd groter. Er werden meer graanvelden aangelegd. Er moest meer graan gemalen worden. En toen dachten ze van ja, ik krijg wel een lamme klauw. Dus wat deden ze aan die steen? Daar deden ze een spaakje doorheen. En dan gingen ze met een spaakje in de ronde draaien. Op die manier. Zo. En waarom ging dat op deze manier en niet op deze manier? Nou, dan komt het. De mens is rechts georiënteerd. Dat wil zeggen dat hij aan de rechterkant de meeste kracht hebt. Als je de meeste kracht wil zetten, dan moet je het verst van het punt afstaan. Als ik zo ga draaien, dat malen, dan doe ik dat met mijn linkerhand en dan heb ik veel minder kracht dan dat ik dat zo doe. Ook het malen met die steen gebeurde met de hand op deze manier. Dus dit werd er gedaan. Dat is later overgenomen ook op de scheepvaart. Hè. Als je een kaapstander hebt en je hebt daar een touw omheen en je moet het anker naar boven halen, dan zal je zien dat de meeste kaapstanders, er zijn er ook eigenwijs die doen het andersom, maar de meeste die staan zo, rechts de meeste kracht, zo omlopen. En als je nou van zo'n molen overgaat naar een rosmolen, is dat zo gebleven, een paard of een koe of een os, die draaide ook zo in de ronde. En op een gegeven moment dachten ze van nou kijk, we hebben ook wind. Daar kunnen we gebruik van maken. Dus als we het hele systeem nou eens even recht overeind zouden zetten zo. En we halen de wind er tegenaan. Dan draait de molen ook die kant op. En dan krijg je een linksdraaiende molen. Natuurlijk zijn er ook wel veel andere verhalen die zeggen van ja, maar het is makkelijk als je dat gevlucht of dat hekwerk aan de linkerkant van de roede hebt, zodat je erin kan klimmen en dan kun je met je rechterhand makkelijk die zeiltjes vastzetten. Maar er zijn ook molens die hebben helemaal geen zeil, die hebben een zelfzwichtig systeem of die hebben aan twee kanten hebben ze dat hekwerk. En er zijn zelfs molens in Denemarken die draaien gewoon rechtsom en dan moet ik dat zo doen. Met mijn linkerhand, die draaien dan rechtsom. Dus dit is mijn verhaal. En het is niet veel verteld, maar het is één van de vele verhalen. Dus daarom draait deze molen linksom. Of rechtsom, net hoe je staat. Houdoe. Ja, welkom op meelmolen de Koker. Dit is een meel- en pelmolen. Dat betekent dat we gerst kunnen pellen en dan wordt het gort. En voor het hele verhaal verwijzen we u naar de website van molen, of de filmopnames van molen Het Prinsenhof. Daar zie je onderstaande link. En dus dit hele gedeelte, de stenen en dit gedeelte, de harp, dat hoort allemaal bij het pelproces. En dan hebben we hier het maalkoppel om graan te malen. En in dit geval malen wij tarwe en dan krijgen wij volkoren tarwemeel. De molen staat al in zijn werk, dus de andere molenaar zal ik nu vragen of hij de molen wil laten draaien. En dan beginnen we met een zakje tarwe omhoog te luien. Ton! Ton, kan je de vang lichten? Moment. Ton, kan je de vang lichten? Nou, ziet dus de molenspeel gaat nu draaien, de stenen gaan draaien. En dan gaan we eerst nog even een zakje graan naar boven luien. Dat doen we met het luiwerk. Zo. De luiken gaan we zelf open. Zo. Nou, er staat er een zakje, dus deze is hier.
tarwe leggen we in de kaar. Door nu een schuif te openen van de kaar, komt de tarwe in de schuddebak. De schuddebak staat nu nog van de spil af. Dan moeten we beneden even een touwtje losmaken. Dat zal ik ook even vragen aan de molenaar. Ja. Kijk, de afstelling van de schuddebak, dat regelen we hiermee. Doordat de schuddebak nu gaat schudden, dan hobbelen de tarwekorrels naar de steen toe. En de korrels die vallen de korrels gaan nu vanzelf in het krofvat vallen. En het leuke hiervan is dat als de molen harder gaat draaien, doordat er meer wind komt, dan gaat die schuddebak sneller heen en weer. Dan komen er automatisch meer tarwekorrels tussen de steen. We zien hier nu dus de korrels tussen de steen vallen. En nu moet de molenaar die beneden bij de meelpijp staat, de stenen naar elkaar toe brengen, zodat de grofheid van het meel ingesteld wordt. Dus nu zijn we zover dat dus het beneden meel uit de meelpijp komt. En dat, je moet je voorstellen, we hebben een ligger en een loper. De lopersteen is stil, de ligger ligt stil, de lopersteen gaat er overheen. En dan heb je een spleetje van ongeveer 3 mm waar het meel tussen de stenen vandaan komt. En dat komt dan tussen de stenen en deze houten kuip. En aan de lopersteen zit een meenemertje, dat is een leren lapje, die neemt dus al het meel mee. En aan die kant hebben we dan een opening en een meelpijp. En dan zakt het meel naar beneden in de zak. Dus we gaan nu beneden kijken hoe dat verder in zijn werk gaat. Tom, kan jij de vang lichten? We zijn nu bij de meelpijp. Hier komt het meel naar beneden. Wat we vervolgens opvangen in een zak. Ik heb er nu nog een afvalzak onder staan. En zodra het meel goed genoeg is, wissel ik de zak om. Met dit touw kan ik de afstand tussen de stenen regelen. Dus als ik het omhoog beweeg, dan gaan de stenen dichter op elkaar en naar beneden gaan de stenen weer verder van elkaar af. Afhankelijk van de windsnelheid van de molen moet je dat continu blijven regelen. Dit is de werkplek van de molenaar. Dus nu controleer ik wat voor soort meel eruit komt. Dit is nog steeds te grof. Nu maak ik de schuddebak los, waardoor een continue stroom graan tussen de stenen valt. En ik wacht net zo lang tot ik meel naar beneden krijg, wat er een beetje op begint te lijken. Nou, ik klop af en toe tegen de schuddebak, omdat het bij deze molen niet gelijkmatig naar beneden stroomt. Ook dat heeft te maken met de windsnelheid. Als er echt een flinke wind staat, dan stroomt het harder naar beneden.
Nou, ik stel nu met het touw de afstand tussen de stenen nog wat bij. Wij maken pannenkoekenmeel voornamelijk en dan willen we een fijn meel hebben. Nou, dit is aardig goed meel. Dus nu blokkeer ik de meelpijp en ik haal de afvalzak weg. En ik zet de zak eronder waarin ik het goede meel in wil opvangen. Het plankje weer weg. Nou, het draait nu aardig. Normaal moet je hier dus een molenaar blijven staan om iedere keer de variaties van de wind op te vangen. Dat is een stukje automatisering wat uit stoomwezen komt. Het is een principe waarbij twee gewichten naar buiten worden geslingerd als de molen harder draait. En daardoor krijg je een verticale beweging die eigenlijk de beweging van de molenaar met het touw op en neer overneemt. En nu zakt de wind net eventjes weg, dus je moet even geduld hebben tot hij weer een beetje op gang komt. Komt nu ook geen meel naar beneden. Kijk, ik hoor nu al dat de wind weer wat begint toe te nemen. Kijk, hij gaat ook wat harder draaien. Je ziet dat de gewichten van de regulateur weer naar buiten gezwaaid worden. En zodra je zo eventjes lekker doordraait, dan zie je zo meteen het meel weer naar beneden komen. Kijk, daar loopt het. Nou, ongeveer met deze windsnelheid duurt het een half uur om 25 kilo meel te malen. En door dit stukje automatisering kan de molenaar ook gewoon even weglopen, wat anders gaan doen of een kop koffie nemen. En dan na een minuut of 20 kijken of de zak vol is. Nou, u heeft nu gezien hoe wij ons meel malen. En hier in de molenschuur hebben wij nog een soort klein winkeltje. Een kassa waar wat wisselgeld in zit. En hier ziet u dan ons eindproduct. We verkopen volkoren, tarwemeel en pannenkoekenmeel. Kilootje, 500 gram. Alle klanten krijgen nog een foldertje van de molen erbij. En we hebben ook nog klanten die een iets grotere hoeveelheid. Sommige klanten willen 10 kilo meel in één keer hebben. En we hebben nu toevallig een klant die wil 30 kilo pannenkoekenmeel hebben. En dat leveren we dan in deze zakken van 5 kilo. Dus als u nog vragen heeft, dan kunt u altijd nog informatie vinden op de website van de Zaanse Molen.